allemaal, welkom op mijn kanaal. Ik ben weer bij de Primark geweest en ik heb een hele hoop gekocht. Ze hadden zoveel leuke dingen. Ik ben in Zaandam geweest en dat is een hele lekkere, ruime Primark. Waar je niet ontzettend als sardientjes in blikt dat je denkt, dat. Dus ik heb heerlijk op mijn dode gemakje kunnen kijken en ik heb hele leuke dingen gekocht. Dus laten we gauw gaan beginnen. Dan begin ik even met de kleren voor mezelf. Daar zal ik ook aanbeelden van maken, dus die gaan jullie zo meteen zien. Want dit is natuurlijk niet zo heel goed te laten zien gewoon zo op beeld. Want ik heb namelijk een soort van pak gekocht. Het is een broek. Zo'n lekkere, dunne zomerbroek met een heel leuk printje. Hij heeft wijde pijpen. Ja, het is gewoon een heerlijke broek. Hij zit heel lekker hoog, waar ik heel blij van word. Dus die. En dan heb ik daarbij, en die is zo leuk, een top gekocht. Het is een crop top. Nou ben ik daar niet zo van, want ik heb toch wat mama vetjes. Maar die broek zit zo lekker hoog, dat het eigenlijk niet, ten eerste niet opvalt dat het een crop top is. En als je al een stukje buik ziet, dat het precies dat stukje is wat geen blubbertjes heeft. Snap je? Ik ben er heel blij mee. En in eerste instantie dacht ik, toen ik het zag, is dit niet heel erg too much? Maar het staat zo leuk. Ja, ik ben er echt heel blij mee. Ik ben helemaal gelukkig met mijn pak. De broek heb ik in een S genomen en die was 16 euro. En de top heb ik in een 36 genomen en die was 14 euro. Dus voor 30 euro heb je gewoon een volledig pak. Zo leuk. Zo blij mee. Dan heb ik ook nog een jurk. Een lange jurk. Ik weet nog niet of ik hier aanbeelden van ga laten zien. Om de doodeenvoudige reden dat ik even zo'n corrigerend iets moet hebben. Want ik ben wel een beetje een rollade hierin. Maar hij is zo mooi. Het is een mooie lange jurk. Hij komt tot ruim over mijn knie. Hij is heel mooi strak. Heel lekker stofje. Het is volgens mij een beetje zo'n Skims dupe. Skims? Zeg ik dat goed? Ja, volgens mij wel. Volgens mij heet dat Skims. Daar is het een beetje een dupe van. En hij is prachtig. Maar wat ik zeg, ik moet er wel even iets corrigerends onderaan. Of tenminste, ik vind dat ik dat moet. Ik voel me er anders gewoon niet prettig in. Maar het is wel een hele mooie, lekkere, strakke jurk. Ook deze heb ik in een S genomen en die kostte 9 euro. Oké, dan heb ik een zwarte bikini. Gewoon een hele simpele. Hij zit nu een beetje gek, maar je snapt het idee wel, hè? Gewoon een heel simpel topje met een heel simpel broekje. Nou gebeurde er bij de kassa iets geks, want ik dacht namelijk dat zowel de top als het broekje 3 euro was, want dat staat er ook op. Maar dan vervolgens ging er mix en match korting af, waardoor uiteindelijk de volledige bikini 4 euro was. Dat is toch geen geld? Ja, ik ben er echt heel blij mee. Ik heb de top in een S genomen en het broekje in een M. Voor het broekje heb ik altijd wel een M'tje nodig en de bovenkant, het is niet veel, dus een S'je is prima. Gewoon een hele simpele zwarte bikini. En dan heb ik precies diezelfde bikini, maar dan in het koraal. Een koraalkleurtje. Gewoon een hele simpele top. Met een heel simpel broekje. En hiervoor gold hetzelfde. Die waren eigenlijk 3 euro per stuk. Maar door de mix en match korting was uiteindelijk de volledige bikini 4 euro. Dus ik heb gewoon 2 bikinis voor 8 euro. Dan heb ik ook nog een heel simpel hemdje. Dat vind ik altijd gewoon lekker in de zomer. Ja. Gewoon simpel. Niks bijzonders. Zit lekker. Lekker dun. Top dingen. En deze heb ik ook in een S genomen en kostte 3 euro. Dan heb ik nog wat lipproducten gekocht. Allereerst heb ik een lipliner gekocht in de kleur Velvet Touch. En dan zal je misschien nu denken, hè, die kleur die had je toch al? Ja, dat klopt. Maar als je die video hebt gezien waarin ik die ging testen, zag je ook dat ik het dopje op de achterkant had gedaan. En dat vervolgens het achterkantje in mijn dopjes blijven zitten, waardoor ik dus geen dopje meer heb. En aangezien die dingen 1,50 euro kosten en ik dit zo'n waanzinnig mooie kleur vond, dacht ik, weet je, ik neem gewoon een nieuwe mee. So be it dat ik dan die weg moet gooien, maar dan heb ik gewoon een nieuwe. Dus daar ben ik heel blij mee. En ik heb nog een lip combo gekocht. Een lipliner in de kleur Voxy Nude. Ook die kostte 1,50 euro. En een matte lipstick in de kleur Sunkist. En die kostte 2 euro. Dus dan heb ik een setje. Ik hoop dat het een combi gaat zijn. Maar dat ga ik gewoon lekker uitproberen. En volgens mij is dit wel echt een hele mooie nude kleur. Dus ja, ga ik lekker uitproberen.
Toen kwamen we langs de nagels en daar ben ik weer een beetje overboord gegaan. Maar ze waren wel heel mooi en ook niet zo heel duur. Als allereerste, voor 1,50 euro heb ik deze. Gewoon simpele, lichtroze, niks bijzonder, geen poeha. Die. Dan ook voor 1,50 euro heb ik ja, iets soortgelijks, maar dan net even anders. Net even een andere kleur, andere vorm sowieso. Die vond ik eigenlijk ook wel heel mooi. Dan voor 1,50 euro heb ik blauwe. Die vond ik ook wel heel leuk. Er zit een beetje een parelmoerglans in. Het is wel blauw, maar je ziet... Ja, ik weet niet of jullie dat ook kunnen zien, maar er zit een beetje een parelmoerglans in. Ja, ik vond ze wel leuk. Dan voor 1,80 euro heb ik deze. Gewoon van die hele simpele, ja, natuurlijke-achtige nagels. En voor 2,50 euro heb ik deze. Die vond ik eigenlijk ook wel heel erg leuk. Ja, nou, dat dus. Dus ik heb 5 paar nieuwe nagels. Maar eerlijk, ik gebruik ze ook echt wel heel veel. Ik heb ze nu ook weer op. Deze zijn van AliExpress. Ja, ik word er gewoon heel blij van mijn nageltjes. Dus weet je, 1 keer per week 1,50 euro... Daar eet je ook weer geen boterham minder om, toch? Dan heb ik voor Wieger een jas meegenomen. Die vond ik onwijs leuk. Een lekkere nieuwe zomerjas. Er zit een capuchon op. Dus dat is ook top. Deze heb ik in een M genomen en hij kostte 20 euro. Ik vond sowieso dat ze hele leuke mannenkleding hadden. Alleen Wieger was er niet bij. Dus ja, de rest durfde ik niet zo goed. Maar die jas, daar had ik zoiets van, ja, die vindt hij ten eerste wel leuk. En ik denk ook wel dat hij goed zit. Nou, hij heeft hem inmiddels gepast. Hij zit prima. Dus ja, helemaal leuk. Dan gaan we naar spullen voor Moja. Ik kocht nageltjes en toen wilde zij ook nageltjes. Dat hou ik eigenlijk al de hele tijd tegen. Maar toen zag ze deze. Er zijn er al een paar uit, want ze heeft ze al gebruikt. Gabby's Poppenhuis. Moja is helemaal gek op Gabby's Poppenhuis. En toen zag ze deze nagels... Mama, mag ik alsjeblieft die nagels? Toen dacht ik, oké. Okay. Ze kosten 2,50 euro. Nou ja, gewoon voor in huis. En weet je, er zit geen lijm bij. Hè? Het zijn gewoon van die plakkertjes. Die vallen er ook iedere 3 seconden af ongeveer. Maar vooruit. Dan heb ik voor Moja dit nog. Ik zal even het t-shirt ervan loshalen. Want het is gewoon een simpel wit t-shirt. Dat is niet bijzonder. Het ging vooral om deze. Een tuinpak. Een korte. Is die niet geweldig? Beetje zo'n dip-dye idee. Ja, ik vind hem fantastisch. Ik vind hem zo leuk. Die heb ik genomen in maat 128. Ze heeft hem even gepast. Want ze gaat steeds vaker richting maat 134. Maar hierbij dacht ik, ja, yeah, misschien dat je 128 moet nemen. Weet je, dit kan ook nog gesteld worden. Die zat nu zelfs vrij los. Dus als ze dan al wat groeit, dan kan die wat losser. En dan is dat prima. En deze kostte 19 euro. Ik vond hem niet heel goedkoop. Maar ze vond hem zelf gewoon heel leuk. En hij stond er ook echt heel leuk. Dus, nou ja, vooruit. Dan zag ze regenboogsandalen. Mevrouw Regenboog. Ja, ze zijn wel schattig. Weet je, kwalitatief is dit echt niet denderend. Maar ze zijn wel leuk. Die heb ik in maat 32 genomen en ze kosten 8 euro. Weet je, voor dat geld kan je nog een keer een paar sandaaltjes kopen, toch? Dan heb ik voor gym 2 korte broekjes meegenomen. Gewoon 2 van die korte sportbroekjes. Niks bijzonders. Maar gewoon lekker. Ja, die waren gewoon te klein, dus ze moest gewoon nieuwe. Dus 2 korte sportbroekjes. Maat 134 en ze kosten 3,50 euro per stuk. Dus helemaal top. En dan heb ik nog wat dingen voor Jefta. Allereerst een 3-pak met simpele t-shirtjes. Die bedruk ik zelf. Ik maak zelf t-shirts. Nou ja, ik maak niet t-shirtjes, maar ik maak zelf de printjes erop. Ik heb daar zo'n apparaat voor. Dus ik heb gewoon 3 simpele t-shirtjes meegenomen. En die ga ik dan zelf bedrukken. Die heb ik in maat 86 genomen. En wat kostte die? Oh, hier. Ik moest even het kaartje zoeken. 5 euro. Dus 3 t-shirtjes voor 5 euro. Dan heb ik nog een polo voor hem meegenomen. Kijk nou hoe leuk. Dit is toch te schattig. Ja, ik vind hem heel leuk. Ook maat 86 en ook deze kostte 5 euro. Helemaal leuk.
Dan heb ik weer een blouseje. Kijk nou. Dit is toch lief? Deze kostte 6 euro. Maar Jefta wordt hier ook zo gelukkig van. Als hij een blouseje aankrijgt of een overhemdje of iets in die trant. Dan heeft hij het aan, dan kijkt hij naar zichzelf en dan zegt hij... Oh, wauw! Het is zo schattig. Zo schattig. Dus ik zag hem en toen dacht ik, ja, ja, deze gaat mee. En dan op een leuk kort broekje. Dit is toch helemaal geweldig? Ja. En ik heb een enorm kakpak. Maar ik vind het fantastisch. Dit polootje. Met zo'n kort broekje. Met zo'n zakje op de achterkant. Echt zo'n pantalonachtig idee. En dan deze erbij. Ja, ik moet nog steeds bootschoentjes voor hem. Ik wil echt bootschoentjes. Ik vind dit zo geweldig. Hij heeft al zoiets, maar dan net even andere kleuren. En dan ook met, tenminste, die wil ik er dan nog bij, die bootschoentjes. Dan is dit toch te cute. Dat is toch helemaal geweldig straks in de zomer. Ja, ik vind deze echt geweldig. Deze kostte 13 euro voor het polootje en het korte broekje. Helemaal leuk. Dan is dit alles wat ik deze keer bij de Primark heb gekocht. Dan wil ik jullie heel erg graag bedanken voor het kijken. Mocht je dit nou een leuke video hebben gevonden, doe dan even je duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal en dan zie ik je heel graag bij de volgende. Doei doei!